kijk je jezelf aan in de spiegel en dan stel je jezelf de vraag, ja, wat geloof ik nou eigenlijk over mezelf? En dat is voor heel veel ondernemers misschien een rare vraag, maar toch een hele voor de hand liggende. Want ja, op het moment dat je gaat ondernemen, wie is nou uiteindelijk degene die de onderneming runt? Want dat ben jij. En uiteindelijk gebeurt er van alles. Op het moment dat we starten met ons product of met onze dienst, ja, dan komt er een hele hoop meer bij kijken dan dat we van tevoren hebben bedacht. En het interessante is dat het allerbelangrijkste, de drijvende kracht van jouw organisatie, dat dat de ondernemer is. En dus jijzelf. Maar hoe kun je daar nou mee omgaan? Allereerst door jezelf bijvoorbeeld een hele belangrijke vraag te stellen. Zoals ik hem net al zei, wat geloof ik nou eigenlijk over mezelf? Wie ben ik op dit moment? Ben ik de juiste persoon om dit product of deze dienst in de markt te zetten? En zo ja, wat heb ik hiervoor nodig? En tegelijkertijd ook, wat geloof ik over mijn business? Wat geloof ik over de markt waar ik actief in ben? Wat geloof ik over mijn concurrenten die er op dit moment hetzelfde doen als dat ik doe? En tegelijkertijd eigenlijk een hele hoop andere vragen die antwoord geven op een aantal dieper liggende overtuigingen die er op de lange termijn absoluut voor gaan zorgen dat je of heel veel succes behaalt, of juist dat je tegen een hoop blokkades en belemmeringen aanloopt die je van tevoren misschien wel helemaal niet hebt kunnen voorzien. Dus daarom stel ik altijd de vraag, wat geloof jij als ondernemer over jezelf? Wat geloof jij over het doel dat je stelt? Als je überhaupt al een doel hebt. Maar daar hebben we het later over.